Begin met een staart op het achterhoofd. De helft van de staart leg ik naar boven en ik begin vanuit het midden. Verdeel de pluk in drieën. Ik maak een gewone vlecht, dus eerst gaat links eroverheen, dan gaat rechts eroverheen en ik pak steeds aan de rechterkant een stukje erbij. Aan de linkerkant gaat hij er alleen overheen, aan de rechterkant gaat hij eroverheen met een stukje erbij. Loop steeds rond met je vlecht mee. Dus ik blijf de hele tijd om het model heen lopen. Zorg ervoor dat de plukjes die je erbij pakt steeds langer worden. Blijf de vlecht goed sturen. Aan het einde vlecht ik hem door in een drie strengen vlecht. Ik leg hem onder de rest en ik zet hem vast met een schuifspeldje. Ik zet de vlecht vast met steekspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!